Welcome, this is the energy vibration Lezing voor de Sun, Moon en Rising Maag mensen. Het is de vierde week van Augustus 2017. De week begin vanaf 21 augustus tot en met 21 augustus tot en met 27 augustus. Het is een zeer positieve week voor jullie. Whatever je financial situatie is, het komt beter. Dit is een nieuwe zodiac year voor jullie maagmensen, omdat je zodiac year begint om 23 augustus. Oké? En het is een zeer positive energy vanwege dat jullie hebben de 9 van cups. De 9 van cups is de energy vibration van blijheid. Echt blijheid. Het is een positive situatie. Whatever it is dat de eerste dag in de week is de energy vibration van de vuur energy. En dan op 23 woensdag in de middel van de week het verandert naar de aarde element. Want het is de beginning van jullie verjaardag. Dus voor sommige mensen de eerste 2 dagen, zeg maar op maandag, krijg je wel intuïtie, duidelijkheid over een situatie. Je intuïtie, je gids, die laat je even zien. Zie? Je zit daar om even na te denken en vragen waarom dit is zo, waarom, whatever de situatie was, je zit jezelf over te vragen. En je engels en gids ga je even laten zien je vijand. Oké? En the vijandschap that work around you. Voor sommige mensen, pas op voor de buren. Pas op voor de buurt waar je in woont. Pas op voor de mensen op de werkvloer. Je hebt best wel 2 vijanden tegen jou. Oké? Dus het kan hier, als je ziet hier, het geeft de energy vibration van waar je woont, in je woonplaats. Wees voorzichtig met je buren. 2 van de buren. Wees voorzichtig op de mensen op je werk. Let me hier op, er is een situatie. Dus, er is nog een situatie voor sommige mensen, omdat je vraagt voor bepaalde informatie en het komt uit. Er is iemand die heeft echt een gat geboren voor jou. En ze gaat zelf daarin vallen. En ze begint om te graven. Maar als je even kijken, je ziet dat de gat wat ze heeft geplaatst voor jou. Ze zit zelf daarin te graven. Oké? Dus realiseer dat sommige mensen hebben een situatie in je woonplaats. Weet je? Dat er is 2 mensen in je woonplaats, in de buurt, in de apartmentcomplex, wherever je woont, er is 2 mensen, wees voorzichtig hier. En er is een andere situatie dat iemand probeert een situatie gaat voor jou te boren en ze zit zelf daarin te vallen en ze graven en ze kan daar niet uitkomen. Dus dit is een boodschap dat jullie moeten leren, omdat het is op maandag deze situatie komt voor jou uit, oké? Vanwege dat je krijgt 2 keer de maan op maandag. 1 is de energy, dat laat je even zien, je vijand. En die andere is een positive energy, dat ga je even geleiden op een nieuwe weg. Op dinsdag een lucht energy. Je hebt de energy van de magie. Dus voor de mannen is een zeer positieve dag. In zaken in this year. Het wordt in de year 2017 voor jullie mannen. Whatever zakelijke relatie dat je heeft. Het wordt zeer goed. Het is een positive year voor de mannen. Op woensdag, crowning je lezen, hebben jullie de 9 van bochel. En het komt met de page van bochel. En whatever de situatie is, liefde komt in je leven. Het is een positive energy. Het is het beginning van jullie year 2017. Vanwege doordat de year van jullie maagmensen begin op 23 augustus. Echt super positive energy, whatever de situatie was. Je gaat even zien dat in de year 2017 de energy van nieuwe liefde komt in jullie leven en je wensen en droom komt wel uit.
Als we gaan even verder, we bekijken de energy vibration op donderdag. Donderdag is een soort van genezendag. We hebben de energy vibration van de koning en van de zwaarden. Dat is een waterman, weeskal of een tweelingpersoon. En deze persoon komt naar jou om even vergeven om te zoeken. Deze persoon komt even om te zeggen sorry. Whatever de situatie is, ze vragen ze excuses, ze wil ze excuses aanboden aan jou. Je kan, het kan voor allebei mensen, de masculine of de feminine. Deze situatie heeft mee te maken met iemand die is ouder dan jou. Of misschien een beetje, ja, in de leeftijd in deze situatie is echt iemand die is ouder dan jou. Kun voor sommige mensen je vader, dat soort van dingen. Whatever de situatie is, accept the, whatever, hij wil vergeven zoeken van jou. Accept het en ga even verder. Accept whatever de situatie is en ga even verder. Als we gaan even verder, we hebben een situatie hier op vrijdag. En het is best wel goed, omdat voor de mannen en vrouwen van jullie maagmensen, daar is een zeer positief ding. Voor de vrouwen op vrijdag, je hebt een situatie met je moeder of met je kinderen. En de situatie heb je mee te maken met de energy vibration van de vuurmensen. Dat is de ram, de leeuw of de boodschap. Dus als je hebt een kind die draagt deze energy vibration, daar is een situatie met deze persoon dat je moet best wel oplossen. Oké? Whatever de situatie is, probeer even vragen, wat is de situatie met de maagmensen? Wat is de 7? Oh, je probeert jezelf even van de persoon. Je probeert jezelf te beschermen van deze persoon. Whatever de situatie is, weet dat liefde. Je probeert jezelf te beschermen. Ik ken een kind dat is zo, ze heeft zo'n arrogantie en een grote mond tegen jou op. Bescherm jezelf hiervan, omdat het is niet makkelijk om een moeder te zijn. Als je kind zo tegen jou doet, het doet je pijn. Maar bescherm jezelf hiervan, oké? Bescherm jezelf hiervan. Whatever de situatie is, bescherm jezelf hiervan. Als ik ga even verder, we hebben de energy vibration van de prinses van Cups. De koningin van de Cups. En je hebt de energy vibration van de 7 van Pentacles nogmaals. Je hebt de energy vibration van de 7 van Pentacles nogmaals. En deze situatie hebben echt een spelen om te doen met een emotional situatie. Whatever de situatie is, met deze kreef, vis of scorpion persoon. Ik ken een man, ik ken een woman, maakt niet uit wat is de femininiteit met deze persoon op zaterdag. Wees voorzichtig wat je zegt, hoe je het doet. Het heeft mee te maken met geld. Dus wees voorzichtig hierom. Als we gaan even verder op zondag, is een zeer fijne dag. Je hebt de 9 van Pentacles en dit is zeer positief. Het is een prachtige week voor jullie maakmensen. Jullie hebben de 9 van Cups en de 9 van Pentacles en dit is zeer positief. Want als jullie zitten samen te werken in een groep, het gaat heel veel opleveren. Dus zeg maar, je zit in een groep met mensen om te werken. Dit gaat echt heel veel opleveren. Dus whatever de situatie, whatever jullie is van plannen om te doen, samen in een groep, het gaat je heel veel geld opleveren. Dus dit is zeer positief, oké? Sommige van jullie gaan beginnen in een groep of dat soort van dingen, of je probeert iets te manifesteren in je leven en dat soort van dingen. Het gaat je best wel lukken, oké? Dames en heren, in deze week is een zeer positieve week. Het is een week van
genezen. Je krijgt ook de energy vibration van genezen. En dit is een zeer positive energy, want is de paarse kleur. En met de energy vibration van de paarse kleur, wat gebeurt is dat de genezen komt binnen. Dus met verschillende mensen is zoiets als de gids. Want op donderdag komt iemand. En dat is iemand die is een waterman, een tweeling of een weeskaldpersoon om vergeving om te vragen. En dit is een positieve en een zeer goed situatie. Whatever de situatie is, dat vergeven komt daar wel uit. Met dat vergeven komt iets miraculous. Oké? Dus als iemand, je weet dat iemand heeft je iets slechts gedaan en whatever de situatie is, this person komt om je te vragen om gegeven van wat ze heeft gedaan. Doe dat. En als je vergeet de mensen, dan ga je zien iets miraculous gebeurt. En dit is best wel goed vanwege doordat wanneer genezen komt met de situatie, iets positief en nieuw altijd komt daarna. Whatever je vraag was, is dat je bent klaar hiervoor. Dus als je had een vraag, omdat ik gebruik de engel antwoord. Als je hebt een vraag over iets en je bent klaar daarvoor, ga even het doen. Whatever de situatie was, whatever je vraag was, je bent klaar daarvoor. Alleen als het was iets goed. Dus niet dat je krijgt gekke gedachten in je hoofd en je gaat even gekke dingen gaan doen. Dat is niet wat, je bent klaar daarvoor. Nee, je moet weten en als je hebt een probleem met een bepaalde situatie, negatieve invloed en dat soort van ding, vraag je engels en gids om jou te beschermen van de gedachten van negatieve dingen. Oké? Dus, want mensen kunnen zeggen, maar je hebt gezegd dat nee, je moet weten wat is goed en wat is slecht. Weet wat het is dat is goed en wat is slecht in je leven. Oké? En dan kan je daar even een goede beslissing met een bepaalde situatie in je leven even te verwerken. Oké? Dus dat is best wel een goede manier om bepaalde dingen in je leven te bekijken en hoe je kan bepaalde situaties in je leven oplossen. En ik ga zeggen tot volgende week.